Les lots, ils ont sous canne à plaisir parce qu'ils ont dernière carte. Dernière carte, ils ont les lots, donc plaisir à tous les lots. Donc, vous n'avez pas de bac, ça m'a le bon côté. Le bandage est continué, vous venez à l'objet. Et sous quoi, carte à sous canne à civil. Et là, on a sous canne à plaisir. N'est-ce pas, maman? Je suis Tessin, je suis de cette commune. C'est mon angaï, c'est mon angaï, c'est mon angaï. Bonjour maman, mamie. Na voorlegging van de vrijste stukken. Chimbomba Nekleka, geboren in Kinshasa, op 18 mei 1985, woonachtig te Machelen, kind van Tumba Chibidi en van Miliga Kasenga. En Mamush Kebila Kimbeni, geboren in Kinshasa, op 2 augustus 1979, woonachtig in Machelen, kind van Andro de Koki en van de Zumba Mambueni. Welke coöperanten ons hebben verzocht over te gaan tot de voltrekking van onder hen ontworpen huwelijk en waartegen ons geen verzet ter kennis is gebracht. Volgende artikels uit het burgerlijk wetboek hebben betrekking op het huwelijk en dienen nageleefd te worden. Het huwelijk wijzigt de handelsbekwaamheid van de echtgenoten niet, behoudens bij toepassing van artikel 476. Echtgenoten zijn jegens elkaar tot samenwoning verplicht, ze zijn elkaar getrouwheid, hulp en bijstand verschuldigd. Ieder echtgenoot ontvangt zijn inkomsten alleen en besteedt ze bij voorrang aan zijn bijdrage
in de lasten van het huwelijk. Ieder echtgenoot draagt in de lasten van het huwelijk bij naar zijn vermogen. Chimumba Ngleka, verklaart gij te nemen tot uw vrouw Mamush Kebila Kimbeni. Mamush Kebila Kimbeni, verklaart gij te nemen tot uw man Chimumba Ngleka. Gehoord de wettige antwoorden van bruidegom en bruid, verklaren we in de naam der wet dat ze door het huwelijk verbonden zijn. We hebben hier mag wel een spreekwoord dat zegt dat men gelukkig getrouwd kan zijn als men getrouwd is met een van de vrienden. En waarom zegt men dat? Een vriend waardeert men in de eerste plaats voor al zijn goede eigenschappen. Van een echte vriend aanvaardt men ook dat hij andere eigenschappen heeft. En op dat moment is liefde het sausje dat jij moet bij elkaar houden. Waarschijnlijk zorgt die liefde niet alleen voor dat de wereld blijft zwaaien, maar het maakt in ieder geval de moeite waard. Ik stel voor dat we nu, om het huwelijk te verzegelen, overgaan tot het de ringen. De ringen? Hier komen ze eraan. Wacht aan mij. Dank je wel. Ik weet niet dat het overgaat. Heel wat jij. Ik heb jou al eerder gevonden. En dan veel. Ik kan dit gerecht zijn. Het is de laatste, dat is de laatste. Ik heb het niet gedaan. Ik heb het niet En jullie nu officieel getrouwd. Dankjewel. Hebben we nog een eerste geschenkje, een beetje symbolisch, met het insigne van de gemeente. Voilà, de proficiat is er mooi. Gracias.
Mariage, c'est pour le meilleur pour le pire. Jusqu'à la mort, qui nous sépare. Merci beaucoup. Ça passe Yeah.
Baba, come out of my way. I am a little bit of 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 a
Your boy goes to my life. I'm eating like no food. Kolo eko salama. Alors pour baby c'est la même invitation. Alors putain elle. Comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son gauche. Yeah.
Yeah.
Thank you.
I'm gonna go to the garden.